Walter! 4, 20 hè, 25. Boys, laat je horen dan! 7, 6, 10, Rennen, rennen! Yeah! Hapje en dan weg. We begonnen van zo. 1, 2, Ja, zet! Kom op! Ga met je banaan! Nog één. Kom erop. Jill, laat die bal liggen! Hij legt die bal... Jelle, jij legt die bal even neer. 9, Ja, kom nou! Hé joh! Toen rende ik eerst op zo'n rondje, toen ik was niet kapot. Heel goed. Hey, leg even die bal neer dan. Bal. Godverdomme. Hey, even een bal neerleggen. 4, 5, Leg neer. 6, 7, 8, 9, Zonder feestje, ja die andere is weg. iedereen is mee. voor de moraal. Kom maar joh. PSV kampioen, dan moet ik ook. En dan van de lul. Gewoon leeg af de match. Puntje op je neus. De Schuurse boys weg. 3, Sterren maakt maar laf aan. PSV. Je moet altijd tot de laatste. Hey Corina, harder joh. 8, 9, 10. Hey joh! Hey! Hij wil gewoon meer. Hey! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Iemand heeft het gewoon gehaald. Meneer Wet, hoe voelt u zich? Dat broed. Bal terug! Arnoud! Onderkop! Neerleggen! Kijk, kom maar, draai. Hey! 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 4! 5, 6, 7, 8, 9. Wat een doorzet! Wat een doorzet! Mooi baan. Vlees leeg! Ja.
Hey! Nou, het is gewoon iedereen zo. Hey! Ja, het is nog niet gestopt, hè? Oké, de maas lekker timmet. Pak die bal. Kom maar, je aanname, boys. Hey, je moet even een nieuwe fles afvalkorn komen, denk ik zo. Allemaal al. Hey! Oh, het is hoofdklasseniveau. Het is verder van de goal af, hoor. Kom op, het zijn geen intikken. Hoe verder die moet lopen, hoe moeilijker hè, Jelle? Dat is Marco Kind hoor, de hoofdklasse. Dat is leeg, hè? Ja, leuk. Je wil nog één drankje pas op, man. Glas te veel. Grote man. Ja hoor, een echte vedette. Daar is de bal, daar is de bal. Die zijn allebei voor jou. Allebei voor jou. Ja. Hoofd naar beneden. Wat jij wil. Hoofd naar beneden, hoofd naar beneden. Hey! 2. Hey! Oh, stop! Moet de andere kant op. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Rennen, hey! Hey, hoe kan dat een meisje als eerste scoort, jongens? Dat kan niet, hè? Ja, dit is dan geen eerste meer. We missen nog Arnoud. We missen nog Arnoud. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Kom maar, Luc! Ja, gewoon achter elkaar door, weet je, je kan pauze drukken. 3. Nummer 4. 2 handen aan de bal. 6. Hij moet 3 rondes overnieuw. 7. 6. Ja, opnieuw. 6. Opnieuw. 1. 2. Oh, dat is gemeen. 2. Meneer Alfrink, hoe voelt u zich? Hoe voelt u zich? Hoe voelt u zich, meneer Alfrink? Kom op, Miri. Oh.